NOS Extra Journaal. Goedenavond, dames en heren, ik ben Ger Verbeek. Dit is een extra uitzending van het NOS Journaal om 2:00 middags. De Beta-koning heeft zojuist een handtekening gezet over het contract dat gaat over het wetsvoorstel van de onderdrukking van de maatschappij. Hierbij bedoelen wij natuurlijk de maatschappijers en niet de natuurders. Het wetsvoorstel stelt voor dat alle maatschappijers op moeten ruimen wat wij hebben laten slingeren. Men noemt dit klossen. Dit was het einde van het 2:00 journaal. Ik ben nog steeds Ger Verbeek en ik wens u een hele fijne dag. Heil aan die Beta-koning. Goedenavond, dames en heren. Dit is het Kennemerland Journaal van 8:00. Mijn naam is Gerrit Hiemstra. Er is vandaag op college het Hageltje Atheneum College in Haamstede een opstand gekomen door Bo ter Ham. Bo die verzette zich tegen de natuuristen door te zeggen dat hij zijn werk niet meer wou doen en is ermee gestopt. Vele scholen in de omgeving hebben dit werk overgenomen en zijn ook tegen de natuuristen op gaan staan. Dit was het 8:00 journaal. Fijne avond nog. Mijn naam was Gerrit. Het NOS 8:00 journaal. Hallo, ik ben Bo de Geil. Vandaag zijn er verschillende scholen in Friesland en omstreken bekend tot het boeïsme. De heer Boterham is nog steeds onvindbaar.
This is CNN breaking news. Good day to you all. This is the CNN news of 8 o'clock. Today, the American government has surrendered to the opposing force of the Boko Haram movement. The all-standing natural leadership has come to an end. Only a small village in the south of France is refusing to surrender. These were my last words to you. I give you my last greeting. Hail to the Better King.